Wat is het Surinaams Bijbelgenootschap, of in de volksmond meer bekend als het SBG? De winkel aan de Henk Adamstraat nummer 39 is de meest bekende afdeling van het Surinaams Bijbelgenootschap. Het woord van God, werkelijk in de taal van het hart. Word vandaag nog donateur en helpt ons dit werk voor te zetten. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori. Dit is SBG Tori. Zoals u misschien al te weten bent gekomen, voert het Surinaams Bijbelgenootschap jaarlijks verschillende projecten en activiteiten uit ten behoeve van verschillende doelgroepen, zoals bijvoorbeeld jongeren, kansarme kinderen, vluchtelingen en gevangenen. SBG biedt hun praktische hulpmiddelen en het hoopgevende woord van God aan. Het uitvoeren van deze projecten en activiteiten gaat gepaard met vele kosten. Bent u aangespoord te geven aan het werk van het SBG en wilt u weten hoe dat te doen? Dan is deze video voor u. U kunt via de bank of via kas doneren voor het werk van het SBG. Zo kunt u ervoor kiezen om iedere maand het SBG te ondersteunen met een bedrag die u kunt missen, van bijvoorbeeld SRD 100. Het bedrag kunt u overmaken of storten op onze rekeningnummers bij de lokale banken. Bij de Surinaamse bank is het op het nummer 1106-724 SRD-rekening of de Republic Bank SRD 012 030 4668 of de Hakrim-bank SRD 20572 0842. Wilt u de donatie doen in US dollars of euro's? Dat kan dan ook via de Surinaamse bank. USD-rekening is 46 30 920 of DSB euro 5388 120. Voordat u uw overmaking afrondt, even nog noteren welke van de 3 categorieën u wilt ondersteunen. Bijbelvertaling, Bijbeldistributie of sociale projecten. Als u liever via kas wilt doneren, kunt u op iedere werkdag langslopen bij de boekwinkel van het Surinaams Bijbelgenootschap aan de Henk Adamstraat nummer 39 vanaf 8 uur 's morgens tot en met 3:30 in de middag. SBG houdt haar trouwe donateurs graag geïnformeerd over het Bijbelwerk en toont regelmatig waardering voor hun inzet. Om u als donateur op de hoogte te houden van het werk dat wij verrichten, vragen wij u om enkele persoonlijke gegevens zoals uw naam, postadres en e-mailadres door te geven aan het Surinaams Bijbelgenootschap. U kunt ons via e-mail op surps@sr.net laten weten dat u ook een SBG-donateur wil worden. Ik hoop dat u meer geïnformeerd bent over hoe u ook deel kan worden van de SBG-donateurenfamilie. Maar mocht u nog vragen hebben, dan kunt u contact met ons opnemen via onze social media kanalen. Dank u wel voor het willen kijken en voor het willen doneren aan dit mooie werk van het Surinaams Bijbelgenootschap. God zegen u en tot de volgende aflevering van SBG Tori.